De tjerk op de hoogste terp van Nederland is de laatste 20 jaar maar liefst zo'n centimeter verzakken. Dus goed te zien van boeten en ik binnen in de tjerken. Nou, als je daar naar boven schuift, boven die door, dan zie je daar al een square zitten van, nou die is haast 2 centimeter, dacht ik. Plus, als je hier op een groen schuift, dan zie je echt vanuit de toegang van de tjerken naar de toer, zie je hier die square komen. En op volle meer plakken binnen squorren te vinden. Alleen het gevolg van de verzakking van de tjerken veroorzaken door de uitgravings van de terp eind 19e en begin 20e eeuw. Er wordt nou zien dat de tjerken sinds de laatste meting, Fjouwerrielin, nog verder verzakken is. We meten van 4 standplaatsen rond de kerk. We maken driehoeken. Middels dat systeem berekenen waar de punten staan die boven in de toren zitten. En die punten worden weer vergeleken met de vorige metingen. Ja. Wat verwacht u? Ik verwacht dat hij nog verder gaat. Mocht dit in het geval wezen, dan binnen maatregels nodig. Bigelieks de tjerken op pjellen zetten en de terp verstevigen met groen. Stel er wordt groen omvuld, waar zou dat dan plak vinden, Matte? Nou, dat moet aan de westkant hier bij de tjerken en aan de zuidkant van de tjerken. Want daar is de terp, dat kist direct zien. Daar is eigenlijk de meeste groenwei hellen. En ja, daar is op dit moment te min zindruk om de tjerken en de toer stabiel te houden. Deze oplossings binnen net allemaal nog. De kosten kunnen wel in de ton rennen. Nou, en dan zal daar dus een soort fondsenwerving voor opzet worden maken. Ja, of een subsidie voor de Of een subsidie, ja, absoluut. Na je weekend worden de meetresultaten bekend.